ander kant van my nie herken nie. Ja. Maar die brille uitgesit. Ergens is het meeste komische situatie tijdens de babel. Ja, ergens in plaats van een afstand ze weer dan kom as hy nog is. Ze weer dan kom dan staan van. Ja, so met die camera die al die klank op. Ja. Ja, terwijl ik nou bepraat heb, bij het afgezet het ongelooflijk gedag. Ernst, wat wil jij zien? Meer bier? Minder bier? Met sometimes zien we die dag. Ernst, julle toe gekyk na die film aan die ander kant. Kijk, my pistol kan dan opval. My pistol is een bordje zo. Dat is voor een mountain climbing push. Swem lekker. Mama, Grondgevallen. Mister is nie, jy het gewoon 'n kwas nodig. Die report is op klaar. Ja, die speciale plaster wat niet normally has Is daar plek vir die pot daar plastic in them and they tend to curl up and disappear under you while you're busy basting your. Yeah, it's best to use the ordinary paintbrush made of plain bristle. Horse hair. Boar's hair or whatever hair. Whatever, just never dare take my Chinese. Ik snap het wel hoe naby kan ik kom met die camera. Want hier is Dion en Francisca's souvenir van hulle vakansie op Sede.